De roekenesten op het algemeen begraafplak in Wolvengeer binnen nou nog leeg. Maar als de keltaans voorbij is, zullen ze aan 90 peerkes haar aai wel lissen willen. Dus we de nou al maatregels noemen. Want de oerlijst van zo'n 200 roeken op deze locatie is voor beziekers en meewerkers van het begraafplak een pleeg. Ja, we hebben erg veel last. En het is elk jaar weer dat we ontzettend veel stenen worden ondergescheten en worden echt bevuild. En mensen die hebben zelf ook, die zitten elke keer de stenen schoon te maken en het helpt hem niets. En dat is wel een beetje triest. Mijn heegwerker willen de nesten daarom nog voor het breedseizoen uit de bjemmen verwijderen. Dat was sissen als de apparatuur meewerkje wil. Hij doet het niet. Hij docht het net. Nee. En nou zit je daar. Ja. Koud? Ook dat nog. Nee, dat is even pech. Dat noemen ze biobrandstof. De hoogwerker heeft een beetje last van de kou. Dat hebben wij ook wel, maar de hoogwerker nog meer blijkt. Dus de actie is even uitgesteld. Ja, dat is even uitgesteld, maar ik denk dat het wel goed komt. Roeken die deze simmer dogs vanuit het begraafplak komen, worden daarmee speciaal vogelaalweer geschut verjagen. De nesten die het verwijderen worden, zullen in de bjemmen krijgt Boetenwolvengeer een plakje krijgen. Dit nest niet specifiek, maar dat we een aantal goede nesten verplaatsen als experiment. En die verplaatsen we naar het buitengebied om de roeken daar naartoe te lokken. Dus op locatie waar we ze wel willen hebben, dat we daar gewoon een aantal nesten in de boom binden.